Een impressie van de drive-in op 3 september in Geisteren. Georganiseerd door het Cultuurpodium Geisteren. Wij proberen met een aantal mensen zo breed mogelijk cultureel aanbod aan te bieden. Een aantal keren per jaar in Geisteren. Vandaag is de laatste keer, want het wordt winter. En meestal maken we gebruik van openluchtlocaties zoals hier het kasteel. En we organiseren concerten, maar we hebben bijvoorbeeld dan ook 1 keer per jaar de drive-in movie. Omdat we een zo breed mogelijk publiek willen bereiken. Dit is ook al meerdere keren georganiseerd hier in Geisteren. Ja, dat klopt. De stichting is opgericht omdat we 2 jaar geleden een memorial concert wilden organiseren ter herinnering dat het kasteel 70 jaar geleden was vernietigd door de geallieerde troepen. En toen hebben we hier een memorial concert met de Koninklijke Luchtmachtkapel gehad. En sindsdien zijn we actief. En organiseren we in de omgeving van het kasteel met name, dus manifestaties en concerten en dergelijke. Als je toch eventjes nadenkt, de mensen die hier komen, komen ze eigenlijk voor het totaal amusement over de film? Iets lekkers, iets eten, noem het allemaal maar op. Hoe zit dat eigenlijk precies in elkaar? Ja, we proberen inderdaad een totaal evenement aan te bieden. Dat betekent dus met iets lekkers te eten en te drinken. Dus we hebben popcorn en hotdogs. We proberen echt een Amerikaanse drive-in movie sfeer te creëren, zeg maar. En uiteraard hebben we ook iets lekkers te drinken. Maar het gaat ook om de lol, dat het scherm direct aan de Maas staat. Dat het op deze prachtige plek is. Dus de mensen komen en voor de film en voor de gezelligheid. En ja, voor het totaal belevenispakket, zeg maar. Eventjes over de film. Waar gaat de film precies over? De film is een Franse film. Het gaat over een verlamde man die een dwarslesie heeft. En die een nieuwe verpleegkundige zoekt om hem te helpen in het dagelijks leven. Een hele rijke man. En de ironie wil dat er een kleurling, een zwarte meneer op afkomt. Die een baantje moet zoeken omdat hij werkeloos is en dat eigenlijk helemaal niet wil. En nou ja, dan maar doet alsof hij dat kan. Maar de twee komen nader tot elkaar en er zijn allerlei zeer komische verwikkelingen. En uiteindelijk worden ze ook dikke vrienden. Overigens gebaseerd op een waar gebeurd verhaal. Dus, Parijs kan niet beter. Hoe bent u hier zo op de drive-in in Geisteren beland? We wilden een weekendje weg en we kwamen op de camping, Landgoed Geisteren. En er hing op een bord de uitnodiging. En we vonden het gelijk een heel leuk idee. En wat verwacht u van de drive-in? Verwacht u gewoon een sfeervolle avond of komt u hier voor de film? Voor de film is het heel leuk, maar ook gewoon het geheel, zeg maar. Het is wel uniek om zo een film te kunnen kijken. Ik ben Karen. En ik ben Milou. En wat doen jullie hier precies? Wij brengen de drankjes rond en de popcorn en de hotdogs. En jullie hebben prachtige jurkjes aan. Was dat vorig jaar ook al zo? Ja, vorig jaar was dat inderdaad net zo. Toen moesten we ook deze jurkjes aan en die hebben ze bewaard weer voor dit jaar. En misschien nog wel voor de volgende jaren. Ja, en als we vanavond gaan kijken met z'n allen via de auto, of in de auto kan ik beter zeggen, naar de film Untouchable. Dan daaraan vooraf gaat er nog eens een mooie film. En die is gemaakt door deze meneer die voor me staat. En dat is... Ik ben Rick Vermeulen. Ik maak onder andere video's voor mijn werk, ook animaties ook. En vanuit het dorp hier ben ik gevraagd of ik een kleine voorvideo wil maken voor de film. Dus het is zeg maar een compilatie van reclame en ook wel een beetje eigen animatie en een beetje zelfpromotie eigenlijk ook wel een beetje. De vorige keer bij Cliffhanger. Wij gaan trouwen. We moeten deze bruiloft stoppen. Maak kennis met Clone 38X9. Oftewel, dit. Marit?